Welkom bij deze kennisclip over het formuleren van een onderzoeksvraag en deelvragen. Ieder onderzoek draait in de kern om de centrale onderzoeksvraag. Wat wil je precies te weten komen? De onderzoeksvraag vormt daarmee als het ware de ruggengraat van ieder onderzoekstraject. Zo helpt deze vraag bij het nader afbakenen van je onderzoek en bepaalt het de onderzoeksmethode die je zult moeten gebruiken om je vraag te kunnen beantwoorden. Ook geeft de onderzoeksvraag structuur aan het onderzoek en uiteindelijk aan je paper of scriptie. Goed onderzoek valt of staat dus met een onderzoeksvraag. Voordat je die formuleert is het belangrijk om aan te geven wat je gaat onderzoeken en wat je met het onderzoek wilt bereiken. Deze doelstelling vormt tezamen met je hoofd- en deelvragen de probleemstelling. Er zijn 6 verschillende soorten onderzoeksvragen: beschrijvend, vergelijkend, evaluerend, verklarend, ontwerpend en voorspellend. Het doel van jouw onderzoek bepaalt welk soort onderzoeksvraag je kiest. Ik zal de 3 meest voorkomende vragen uitlichten. Wil je het juridisch probleem dat jij gaat onderzoeken in kaart brengen? Kies dan voor de beschrijvende vraag. Bijvoorbeeld, welke mogelijkheden biedt het strafrecht om internetfraude aan te pakken? Wil je een juridisch fenomeen in 2 landen met elkaar vergelijken? Of wil je verschillende rechtsgebieden binnen 1 land naast elkaar leggen? Dan kun je gebruik maken van een vergelijkende vraag. Bijvoorbeeld, hoe verhoudt de handhaving van internetfraude in het strafrecht zich tot handhaving daarvan middels het privaatrecht? En met een evaluerende vraag beoordeel je een juridisch verschijnsel. Bijvoorbeeld, in hoeverre draagt de strafbaarstelling van internetfraude bij aan de vermindering van het aantal slachtoffers van internetfraude? Maar waar moet een goede onderzoeksvraag nu aan voldoen? Zorg er in ieder geval voor dat je vraag een probleem aankaart en dat helder is waar je een antwoord op zoekt. Daarnaast moet duidelijk zijn of sprake is van bijvoorbeeld een beschrijvende vraag of een ontwerpvraag. En zorg er tenslotte voor dat het beantwoorden van de vraag te doen is in de tijd die ervoor staat en met de bronnen die voorhanden zijn. Na het opstellen van een onderzoeksvraag is het zaak om deelvragen te formuleren. En die deelvragen kun je zien als de stappen die je moet zetten om tot de beantwoording van jouw hoofdvraag te komen. Zorg er daarom voor dat je deelvragen op elkaar aansluiten en vermijd overlap met de hoofdvraag. Formuleer je deelvragen, net als de hoofdvraag, expliciet, precies en zorg voor een goede afbakening. En als je eenmaal heldere hoofd- en deelvragen hebt geformuleerd, weet je precies wat je gaat onderzoeken en kun je nadenken over de volgende stap in jouw onderzoekstraject, namelijk hoe ga je dit onderzoeken.